retourneren met kassabon. Pardon, ik denk dat er een fout is. Natuurlijk. Hoe kan ik helpen? Deze olijfolie kost 2 keer zoveel als op het schap. Laat mij uw kassabon zien. Hier is de kassabon. Ik merkte het pas bij de uitgang. Ik zie het product nu. Op het schap stond €10. Op de bon staat €20. Precies, dat is het probleem. Ik begrijp uw probleem. Kan ik mijn geld terugkrijgen? Eerst controleer ik de barcode. De fles is nog dicht. Dank u. Dat helpt. Was het prijskaartje fout? Het lijkt op een prijswijziging. Dan heeft niemand het schap aangepast. Misschien heeft u gelijk. Wat gebeurt er nu? Ik moet de manager bellen. Geen probleem. Ik kan wachten. Dank u voor uw geduld. Ik praat liever dan dat ik ruzie maak. Dat maakt mijn dag makkelijker. Heeft de manager het goedgekeurd? Ja, we kunnen het geld terugbetalen. Mooi. Terug op mijn kaart? Ja, direct op uw bankpas. Hoe lang duurt dat? Meestal tot 3 werkdagen. Het mysterie van de verdwenen sok. Heb je mijn sok gezien? Welke sok? De verdwenen sok? Heel grappig. Ik ben al laat. Ik denk dat we een misdaad hebben. We hebben een wasprobleem. Nee. Een sokontvoering. Sokken worden niet ontvoerd. Leg de verdwijning dan uit. Ik droeg gisteren beide sokken. Een sterke aanwijzing, detective. Help me alsjeblieft zoeken. Eerst hebben we verdachte nodig. We hebben een kat. Precies. De kat heeft het gedaan en ze eist losgeld. De kat slaapt de hele dag. Perfecte dekking voor een misdadiger. Kijk onder het bed. Niets. De verdachte is slim. Misschien ligt hij achter de kast. Geen sok. Het mysterie wordt groter. Ik trek verschillende sokken aan. Geef nooit toe aan chaos. Ik heb over 20 minuten een afspraak. Wacht. Laat me nog één plek bekijken. Waar nu? De plafondventilator. Waarom zou een sok daar zijn? Omdat onze papegaai gek is. Hoera, je hebt hem gevonden. Ja, de zaak is gesloten. Maar de papegaai bekent niets. Een buurman vraagt om hulp. Pardon, kunt u mij helpen? Natuurlijk, wat is er? Ik heb vandaag deze eiken kast gekocht. Dat ding ziet er erg zwaar uit. Mijn rug is het met u eens. Laat mij even kijken. Ik dacht dat ik hem alleen kon verplaatsen. Tja, dat klinkt bekend. Jonge mensen zeggen dat altijd. Waar moet hij staan? In huis, bij de trap. Oké, laten we voorzichtig tillen. Pas op, er zijn scherpe hoeken daar. Begrepen. Eerst de linkerkant.
De deur is een beetje smal. Dan draaien we de kast langzaam. Goed idee. Tillen op 3. 1, 2, 3. Oh, hij is zwaarder dan ik dacht. Meubels worden zwaarder na aankoop. Dat dacht ik al. Kijk uit bij de trap. Ik hou de deur open. Perfect. We zijn bijna binnen. Nog 1 draai. En klaar. Het is gelukt. Samenwerken werkt verrassend goed. Dank je, vriend. Koffie? Graag. Na dat werk heb ik het verdiend. Op zoek naar de perfecte plek. Hoi, klaar voor morgen? Ja, maar we hebben nog geen plan. Makkelijk. Laten we naar de nieuwe karaokebar gaan. Absoluut niet. Dat antwoord kwam snel. Ik wil rust, geen harde muziek. Maar er is dansen en plezier. Er is ook veel lawaai en drukte. Je klinkt vandaag 90 jaar oud. En jij klinkt 12 jaar oud. Oké, wat is jouw idee? Een rustig café met thee en taart. Dat klinkt als een dutje met snacks. Precies. Een perfecte avond. We hebben iets spannenders nodig. We hebben iets rustigers nodig. Wat dacht je van een sushi-restaurant? Niet slecht, maar meestal erg druk. Dan een film. We kunnen niet praten tijdens een film. Goed punt. We hebben veel te bespreken. En veel geheimen om te delen. Oké, geen karaoke. En geen saai café. We maken vooruitgang. Wat dacht je van een gastropub met terras? Leuke sfeer en goed eten? En rustige muziek op de achtergrond. Perfect. Dan kan ik mijn nieuwe jurk dragen. Geweldig. We hebben eindelijk de perfecte plek gevonden. De perfecte vrije dag. Een compromis. Laten we onze vrije dag plannen. Leuk! Ik heb al ideeën. Ik wil een rustige picknick bij een meer. Ik wil achtbanen en actie. Mijn idee klinkt veel veiliger. Mijn idee klinkt veel leuker. Ik heb de hele week gewerkt. Ik wil rust. Je hebt soms ook avontuur nodig. Vissen laten mij nooit schreeuwen. Achtbanen misschien wel. Dat is precies het probleem. Dat is juist het leuke. Je moeder zou mijn plan steunen. Nee hoor, zij houdt ook van spannende dingen. Ze houdt ook van rustige weekenden. Ze vindt het leuk om ons samen te zien. Dat is een goed punt. Dank je. Ik oefen elke dag met discussiëren. Dat had ik al gemerkt. Dus eerst het pretpark. En wat gebeurt er met mijn rustige dag? We kunnen later ontspannen. Hoeveel later? Na de attracties en snacks. Ik luister. Dan gaan we naar een film buiten. Een komedie onder de sterren? Precies. Eerst plezier, daarna rust. Dat klinkt als een eerlijke afspraak.
perfect. Iedereen wint, zelfs mama. Trainingsmaatjes. Goed gedaan vandaag. Dank je, maar mijn benen denken daar anders over. De eerste week in de sportschool is altijd moeilijk. Ik kan bijna niet lopen. Dat betekent dat je hard hebt gewerkt. Of dat ik een fout heb gemaakt. Nee, je deed het echt goed. Je zag er zo ontspannen uit vandaag. Geloof me, ik was niet ontspannen. Echt? Je zag er niet moe uit. 2 jaar geleden haatte ik de loopband. Dat stelt me gerust. Wat was vandaag het moeilijkst? De squats? Mijn benen trilden. Je techniek zag er goed uit. Ik raak nog in de war van de apparaten. Dat heeft iedereen in het begin. Mijn doel is fit zijn voor de zomer. Dat is een mooi doel. Ik wil ook soepeler worden. Rekken na het trainen helpt. Heb je ook voedingstips? Drink water en eet genoeg eiwitten. Eenvoudig advies. Dat vind ik fijn. Fitness hoeft niet ingewikkeld te zijn. Het is leuker met een vriend. Daar ben ik het helemaal mee eens. Wil je volgende week samen trainen? Zeker. Laten we een schema maken. Perfect. Vanaf nu zijn we trainingsmaatjes. Collega's praten over hun werkdag. Eindelijk, een koffiepauze. Ik had deze pauze ook nodig. Hoe gaat je project? Beter dan vanmorgen. Dat klinkt goed. Ik heb vandaag het moeilijkste deel opgelost. Vond de klant het goed? Tot nu toe wel. Ik ben ook verrast. Jij hebt geluk. Mijn mailbox stroomt over. Weer te veel e-mails. En te veel vergaderingen. Vergaderingen over vergaderingen. Precies. Je kent het systeem. Kantoorwerk is soms spannend. Ik denk dat wij daar anders over denken. Dat klopt. Plannen na het werk? Ja. Vanavond een rockconcert. Leuk. Je lijkt me enthousiast. Ik heb het ticket maanden geleden gekocht. Dan wordt het vast leuk. En jij? Ik ga naar het zwembad. Goed idee na een drukke week. Ik wil mijn hoofd leegmaken. Muziek doet dat voor mij. Water doet dat voor mij. Het lijkt erop dat we allebei een plan hebben. Tijd om weer aan het werk te gaan. Ja, laten we de rest van de dag overleven. Bij de autogarage. Goedemorgen. Mijn auto maakt vreemde geluiden. Goedemorgen, wat voor geluiden? Een kloppend geluid en een piep. Wanneer hoor je die? Meestal als ik stuur. Gebeurt het bij hoge snelheid? Nee, vooral bij lage snelheid.
Dat is nuttige informatie. Het geluid wordt elke week erger. Wanneer is de ophanging voor het laatst gerepareerd? Ongeveer 2 jaar geleden. Ik begrijp het, dat is al een tijd geleden. Is het iets ernstigs? Misschien, we moeten eerst kijken. Welke onderdelen veroorzaken dit meestal? Gewrichten, rubbers of stuurdelen. Dat klinkt al duur. Niet altijd, soms is de reparatie simpel. Gebruiken jullie originele onderdelen? We hebben originele en andere onderdelen. Welke raden jullie aan? Dat hangt af van je budget. Hoe lang duurt de controle? Ongeveer 1 uur op de brug. Dat valt mee. Ik bel je na de controle. Perfect. Wat hebben jullie van mij nodig? Teken alleen dit formulier. Klaar, ik wacht hier. Mooi. Drink gerust een kop koffie terwijl we de auto controleren. Bij de dokter, een flinke verkoudheid. Goedemorgen. Kom binnen. Goedemorgen, dokter. Waar kan ik u mee helpen? Ik voel mij erg ziek. Welke klachten heeft u? Koorts, hoesten en keelpijn. Hoe lang heeft u dit al? Ongeveer 4 dagen. Is de hoest droog of met slijm? Meestal droog. Heeft u ook hoofdpijn? Ja, vooral 's avonds. Wat was uw hoogste temperatuur? Bijna 39 graden. Dat is best hoog. Ik kon vannacht bijna niet slapen. Heeft u chronische ziektes? Ik heb een hoge bloeddruk. Bent u allergisch voor medicijnen? Niet dat ik weet. Heeft u onlangs antibiotica gebruikt? Nee. Oké, ik ga even naar uw longen luisteren. Natuurlijk. Adem diep in. Zo. Ja, dank u. Heb ik ziekteverlof nodig voor mijn werk? Ja. Ik maak het in orde en schrijf een behandelplan. Dank u, dokter. Ik volg uw advies op. Bij de slager, het perfecte diner kiezen. Goedemiddag. Ik heb wat hulp nodig. Natuurlijk. Wat ga je koken? Een familiediener vanavond. Dat klinkt gezellig. Ik wil biefstuk en wat kip. Dan ben je hier aan het juiste adres. Er is hier zoveel keuze. Ik laat je de beste stukken zien. Deze biefstukken zien er geweldig uit. Ze zijn heel vers. Welke zijn het beste voor de barbecue? Deze 2 raad ik aan. Ze hebben een mooie kleur. En ook veel smaak. En de kip? Deze is heel mals. Perfect. Mijn familie houdt van kip. Dan worden ze vanavond blij. Heb je kooktips? Houd de kruiden simpel. Zout en peper. Precies. En een beetje rozemarijn. Dat klinkt eenvoudig. Ik maak ook een rozemarijnsaus. Echt?
Wat is het geheim? Verse kruiden en een beetje geduld. Dat moet ik opschrijven. En vergeet deze kruiden niet. Geweldig. Ik neem alles mee. Perfect. Je diener wordt fantastisch. Het Colbert met een worstzak. Goedemiddag, ik heb een nieuw Colbert nodig. Prima. Welke stijl wilt u? Klassiek. Elegant, netjes. Dat klinkt eenvoudig. Maar ik heb één speciale wens. Daar was ik al bang voor. Ik wil een geheime zak aan de binnenkant. Voor documenten of geld? Voor 7 worsten. Pardon, voor wat? 7 worsten. Precies 7. Dat is een heel precies aantal. Ik ben graag voorbereid. Voor wat dan? Onverwachte honger op chique feesten. De meeste mensen nemen visitekaartjes mee. Visitekaartjes zijn niet lekker. Die zak verpest de vorm van het Colbert. Ik heb de maten meegenomen. Heeft u de worsten opgemeten? Natuurlijk. Met een liniaal. Dit is nieuw voor mij. Goed maatwerk vraagt om precisie. En wat met worstvet? En dat is een goede vraag. De stof kan beschadigd raken. Dan hebben we een slimme oplossing nodig. Wat denkt u van een uitneembare waterdichte zak? Briljant. De worsten blijven veilig. En het Colbert blijft netjes.